Nou, dit is mijn bandje waar ik nu werk, waar mijn plek is. Waar ik heerlijk kan schilderen. Het is een heerlijke, ja, gewoon fijn om hier te zijn. Het is heel jammer dat het gesloopt moet worden. Omdat er gewoon een heleboel mooie dingen in zitten. En daarbij, als je naar de voorgevel kijkt, ziet het er ontzettend mooi uit. Nou, het wordt dan vervangen door een bejaarde, ja, flat, instantie, bejaardenhuis. Ik kan hier helemaal lekker mezelf zijn, ik kan hier tot rust komen. Ik ben hier alleen en als het ja, lekker weer is, dan geniet ik heerlijk in de tuin. Dan zet ik een stoel in de tuin neer en dan ben ik gewoon lekker met mezelf. Nou, hier is dus eigenlijk een beetje waar mijn ezel staat hier zo. Ik heb natuurlijk alles meegenomen dat het vrij vochtig is en alles trekt krom behalve dit schilderij dan. Die moet ik nog een keertje meenemen, maar het is vrij groot. Meestal als ik binnenkom, wat ik net al gedaan, doe ik eerst even lekker de luiken open en de rolluiken omhoog. En dan ga ik zitten en dan schrijf ik een stukje over mijn dag. En ik probeer op te schrijven wat ik wil gaan doen. Maar we kunnen heel even naar boven. Want ik denk... Dan ga je naar een stad of zo en je ziet zo'n pandje staan. En het staat leeg. En al die mensen, wow, erop duiken, noem maar op gewoon. En nu staat het er gewoon. Dus ik dacht, huppakee, stoute schoenen aantrekken, doen. Nou, ik heb het gedaan, het is me gelukt. Ik ben er heel blij mee. En ja, ik vind het gewoon dat betreft heel jammer dat het weg moet. En ja, als ik wat voor kon doen, zou ik heel graag willen dat het blijft bestaan. Vooral dit pand, de rest maakt mij niet zoveel uit. Het ziet er ook niet uit, dus voor mij mag het wel plat gewoon. En aan de andere kant kan ik het ook wel weer begrijpen hoor. Dat voor de oudere mensen, dat ze een goede voorziening krijgen. En dat ze lekker met elkaar zijn. En vooral mensen die hier al lang in Kruiningen wonen. Ja, dat ze toch bij elkaar zijn en dat ze... gewoon een plek hebben die ze kennen in het dorp en waar gewoon een mooie voorziening wordt gebouwd. Dus dat is natuurlijk, begrijp ik ook, maar dan denk ik, laat dit pandje staan gewoon. Ik bedoel, hier zit zoveel geschiedenis in. Hiervoor heeft een man gezeten die iets met hout deed of zo. En ook het schuurtje die er nog staat en er staan nog oude werkbanken en daarbovenop ligt nog allemaal hout. En dat is gewoon jammer, want het is iets wat je niet meer terugkrijgt als je het weghaalt. Dan is het weg. Snel en het is al, het gaat al snel genoeg. En kijk eens naar dit. Ik bedoel, dit is toch prachtig. Dit is toch mooi. Dit is intens. Dit is, ja, zoals het is. En niet mooier dan dit.